Verschillende branden woedden er afgelopen weekend in Midden-Brabant. Zo is grillrestaurant Den Hespel in Dongen in de nacht van maandag op dinsdag volledig verwoest en raakte de kok daarbij ernstig gewond. In Oosterhout heeft een 39-jarige man een nacht eerder zijn eigen flatwoning in brand gestoken. De melding kwam via een bekende van de bewoner. Hij zei dat de man op de 6e etage zichzelf iets wilde aandoen en daarbij mogelijk ook gas zou gebruiken. De politieman die door het keukenraam keek, zag al brand. De agent vermoedde dat de man ook de gaskraan wilde opendraaien. Daarop werd de deur geforceerd. De overspannen man werd door de agenten overmeesterd en aangehouden. De brandweer had het vuur snel onder controle, maar kon niet voorkomen dat de gehele keuken uitbrandde en de woning zwaar beschadigde. Uit voorzorg werden de circa 20 flatwoningen ontruimd. Alle bewoners mochten na 45 minuten weer terug. In Dongen is het restaurant en partycentrum Den Hespel volledig uitgebrand. Een kok die de brand wilde blussen raakte gewond. Hij liep daarbij brandwonden op, is in zijn eigen auto nog naar de eigenaar van het pand in Tilburg gereden. Nou, die mensen die zijn natuurlijk enorm geschrokken, die hebben hem gelijk onder de douche gezet. Die hebben 112 gebeld. Vervolgens is de GGD gekomen, er is een traumaheli geland. En de kok is uiteindelijk met een ambulance afgevoerd met brandwonden naar het Elisabeth ziekenhuis. De 25 brandweerlieden uit Dongen en Rijen konden niet meer voorkomen dat het pand volledig uitbrandde. Sinds kort was de zaak ook ingericht als clubhuis voor de golfclub Vossenhol. De oorzaak van de brand is nog onbekend. Het is ook nog niet duidelijk in welk gedeelte van het pand het vuur was uitgebroken.